Je bent zo wend dat je er altijd mensen om rennen en praten en doen. En soms is er wel eens van, oh ja, we dat wat rustiger vinden, maar toen weer het rustig. Ja. En toen dacht ik, oh, hoe raar die mensen hier weer weer. Ja. Dit is Bruggelkamp net, stil. Dijs een protte telefoontjes aannemen. Kleersteen van familie en er verzorg je dat de bewoners in een huis blijven. Dat wienen het aanronde hier vooral de dijstige taken van de receptionisten van Bruggelenkamp in de Westreen. Naast haar een gewone werk, hier ze eens gintie het veroorzaken en bleef er een soort werk lezen. Ja, van de ene dag op de andere dag, dat we direct super wel een beetje van schrokken. Ja, een beetje, we schrokken er heel erg van. En wie ik zei, wie een wend om mensen in bij ons om een receptie heen in een zaal, in een hal. En dat wie in een gebeurd. Dus ja, het was wel heel los. Een hele prachtige telefoon. Echt een hele prachtige telefoon. Dat was voornamelijk het meeste wat er weer. Ja, en dingen regelen, vragen beantwoord je en ja. En de rest bleef er eigenlijk wat bij. Het was eigenlijk al een telefoon. Ja, we willen echt graag dat alles goed gaat voor de mensen. Ja. En ja, we werden goed geïnformeerd door de kwadrantgroep van, nou doen we dit. En vooral met die lockdown moesten we posters al hierop hingen. Dus dat we goed wisten van, saai is nou even. Lastige situaties, ja, het is voornamelijk dat ze de mensen hier binnenhouden moesten. Dus dat ze net van een camera konden, je in contact met de mensen en dat wie voornamelijk het lastigste. Ja. Voor u jezelf, ja, wie ben je binnen en het viel wij zien het in principe heel erg veilig, want er kwam niks binnen. Maar voor de mensen was het gewoon heel erg, dat ze gewoon op een camera blijven moesten, geen activiteiten, helemaal niks. Nou, een hele prettige verdriet hebben we gehad. Ja. En dan kerst je daar ook wel wat in betekenen. Want ja, het zal die memma wezen, of dienheid, of die beppe die hier zit. En ik heb maar eerst kon er net hierheen. Op een gegeven moment, toen je weer in een serre, dan konden ze achter een sket. Dus dat was al ook achter een glas is. Hè. Dat was al een hele verhoring. Ja. Maar het was natuurlijk wel heel verdrietig. Ja. Dus ja, dat is zo. En dat greep u ook wel aan. Het had wel indruk maken. En daarom is het zo nou en dan dreig om het werk los te laten. Daar moet je thuis ook rekening mee houden. Want ik kan hier eens zien, toen weer ze boeten, weer ze een optreden. En dan de beppe of de mem, die zie je aan de ene kant van het glas en haar man aan de andere kant. Nou, ze moesten zo goelen beiden. Nou, ik ga me omdraaien. Ik dacht, ik maak je wij, want ons goelen ging gewoon mij. Dus dat die je wel wat, ja? Wie net samen wat. Want toen had ze thuis ook al rekening mee, want toen was ze wel bang van, oh jee, ik maak er wel om denken, want als ik besmet rijd en ik neem het maar hierheen, ja, nou, dat is net best. Het idee gewoon dat ze nou dan besmet is, dat was net. Dus het is wel iets, was wel echt mijnemst, vond ik. Ja, dat vond ik toch wel moeilijk. Maar was er misschien toch iets makkelijker mee om als die net werkt. Maar ja, ik vind, de beste hier, daar has een hele verantwoordelijkheid voor die mensen. En ja, de Marcel Wexelaar hier, dat is die wel goed aan de regels was. Ja. En dat vond ik dan nog wel, ja. Ja, en die tijd ben we dus net eigenlijk bij de benen wat best. En ja, mijn best zit ook prettig in zorgen. Dus ja, daar gingen we dan net heen. Het Aron hier had zwier west, maar met z'n allen wie het een sterk team. Het personeel die er alles aan om het Elsenien net zin te matchen. Nou, dat we er toch heel bot met elkaar even zorgen, dat de bewoners het nou, zo goed mogelijk hingen bij een extra verstrekking of ja, een praatje als het alles in het zien kwam, wel, ja, wie kwam net vol op bewoners te zien, nee. Dus, maar ja, wel de samenhorigheid hier. Ja, maar ik hoe creatief als het wezen is om dingen te bedenken, activiteiten of wat dan ook, maar dat is ook wel, ja, we zijn toch creatiever dan we dachten. Ja. Ja, ik denk vaccineren. En dan zo gauw mogelijk hoop ik dat we weer normaal kennen. Ja. Voor de bewoners vooral, maar ook voor u en ook voor u thuis.